plaatje. Dit is eigenlijk hoe het gaat gebeuren. Ik sta namelijk, je ziet het al, hoppakee. Ik sta samen met Tony van Os, sta ik hier, en Cindy, zwaai even Cindy, zwaaien, hey, gezellig. Want mijn eigen clubje, de Pack, het vanavond wachtdienst. Dat betekent, die staan daarachter te werken, ik zal het even laten zien. En het is behoorlijk druk. En deze kant ook, hè. Het wordt flink getapt vanavond, hè. Flink getapt. En nu leek het me het leuk om eens even te kijken wie lang zo'n pilsgetappen eigenlijk duurt. We gaan een wedstrijdje doen. Enerzijds, anderzijds. Kijken wij de snelste pilstap, hè. We gaan even samen beginnen. Ja, Ton is de bestelling aan het afwerken. Oké, we zijn bijna gelegen. Ik ga de camera draaien. Ja, we gaan beginnen. Oké, klaar. 3, 2, 1, go! Een duidelijke voorsprong. Die gaat er ook goed. Eenmaal andermaal. Een winnaar! Hey! Ja, Ton. Dat is Weizenbier, dan moet je rustig lopen. Wacht even, heb jij Weizen? Heb je hier ook Weizenbier? Oh, doorgestoken kaart! Oh, nou goed. Nu gezeten, er wordt hier keihard gewerkt door allerlei vrijwilligers. En ja, zonder die lui heb je veel geen beer. Dus ik zou zeggen, laat gewoon bestellen. Bestellen wie wel? 4 pils? Jongens, nog 4 pils van de kant. Nee, ik gooi je weg, maar dit is niet goed. Ik zeg, hoi!